Welkom bij weer een nieuwe aflevering van De Geheimen van. Deze keer ga ik met enkele leden van de Stichting Veules Historie het geheim van Veulen ontrafelen. Gaat u mee? Goedemiddag. Hi, Paul Rutte. Kees de Weert. Kees, goedemiddag. Als het goed is, ben jij de man die mij wat meer kan vertellen over het geheim van het Veulen. Ja, het geheim van het Veulen. Dat is natuurlijk wel even zoeken, want zoveel geheim hebben we niet. Maar we hebben toch een beetje gekeken in de historie of we dat misschien kunnen vinden. En jawel. Het heeft namelijk zo dat zich hier in Veulen er in de oorlog bijna nergens zwart gevochten is in de gemeente Verra als hier. En er zijn nog steeds sporen van te vinden. Aan wat voor sporen moet ik dan denken? Nou, er zijn dus heel veel boerderijen verwoest. En dat is ook met bommen en granaten. En dan vind je nog steeds de rest van in de grond hier en daar. Zoals stukken aluminium van vliegtuigen en van een cockpit, dat is mica. En die vinden dus boeren regelmatig dus ja, stukjes ijzer en van alles en nog wat. En die vind je dus in de akkers. Dan kun je wel zeggen, is het zo bijzonder? Nou, dat was op zich niet zo bijzonder. Maar toen dus Gerrit Treintjes 2 jaar geleden van de Veules Historische Dag naar huis ging, toen zag je hier in het dorp, hier zo bij de informatieborden daar zo, zag je dus een bord staan dat je kende vanuit de Tweede Wereldoorlog, vanuit de geschiedenisboeken. Nou, je maakt me nu wel heel nieuwsgierig, maar wat was dat dan voor bord? Nou, het heeft dus weken geduurd voordat het Veulen bevrijd was. En toen Gerrit dus naar huis ging, na de Veules Historische Dag, toen vond hij dus achter die informatieborden stond een bord dat je herkende uit de geschiedenisboeken van de Tweede Wereldoorlog. En kun je wat meer vertellen over de geschiedkundige achtergronden van dat bord? Nou, ik denk dat daar Gerrit Treintjes beter zelf het verhaal van kan vertellen. Oké. Gerrit, wat kun jij mij vertellen over dit speciale bord uit de Tweede Wereldoorlog? Ja, daar kan ik een heleboel over vertellen, Paul. Dit bord dat zag ik staan op de 10e juli van 2011, toen ik naar huis fietste van de geslaagde Veules Historische Dag. Toen zag ik toevallig dit bord hier op deze plaats staan. Ik dacht, hey, dat bord, dat ken ik. We hebben in het verleden de boeken over de oorlog in Veulen geschreven. En in aanloop naar dat boek toe, naar dat schrijven, heb ik diverse boeken gelezen. Onder andere ook het boek The History of the 11th More Division, de 11e Britse Panzerdivisie. En in dat boek stond een foto van dit bord. En toen ik hier langs fietste, toen dacht ik, hey, dat bord dat stond in dat boek. Hoe kan dat nou in godsnaam hier staan? En waarom staat het hier vandaag? Ik was bang dat het weg zou zijn voordat wat gebeurde. Ik ben direct naar huis gefietst, het fototoestel gehaald, het bord op de foto gezet en dacht, dat hebben we dan alvast vastgelegd. Dit bord, dat kan ik misschien even vertellen, dat stond aan het begin van de Boomstammenweg. Het Veulen is was op 18 oktober is het voorste gedeelte van Veulen, dus richting IJsselstein, is bevrijd. En het achterste gedeelte, dus die kant, die is pas op 23 november bevrijd. En in de tussentijd was het dus ruim 5 weken, lag het Veulen midden in de frontlinie. Lag hier de frontlinie hier dwars door Veulen. En in die tijd is het Engelse leger dus langzaam hier naartoe gegaan. Hier is hard gevochten. In Veulen zijn meer dan 60 geallieerden gesneuveld. Dat is meer dan welk ander Venra's kerkdorp ook. Maar op weg hier naartoe, vanaf IJsselstein was er dus best wat moerassig nat. Het was in de herfst, dus veel geregend. Toen konden de tanks er niet meer door. Toen hebben ze een weg aangelegd van boompalen. Vanaf IJsselstein tot Volen, en die kwam net hier midden in het dorp bij de cafézaal kwam die weg uit. Boomstammen die werden op de lengte van de weg gelegd. Daaroverheen werden mannetje naast mannetje doorgezaagde bomen opgelegd. Dennenbomen van een centimeter of 20, 30 doorsnee, in de lengte doorgezaagd, opgelegd, vastgetimmerd met spijkers van vierkante spijkers hadden ze toen nog 30 centimeter lang erin gemapt. En op de zijkanten van die weg werd nog eens een keer zo'n paal overgeslagen. Dus dan was die weg klaar voor die tanks. En daar konden dus de tanks richting deze kant op. Dat was, maar omdat de aanleg van de weg dus best heel moeilijk was voor de geallieerden. Het was nat, het regende, het was modderig.
En ze hebben dus ook, als die kapotgeschoten boerderijen, daar hebben ze de puin ook van gebruikt om op erg slechte plaatsen de puin in die weg te storten. En de Duitsers die zaten daarachter in dat bosje daarachter. En die zagen dat ook, dat die kant op kwamen, die geallieerden. Dus die werden flink op geschoten. Dus die werden onder zeer moeilijke omstandigheden, moesten die dus die weg aanleggen. En toen ze die klaar hadden, toen hadden ze erop gedaan, dus Veulen 1 mile to go. Dus 1 mile, dus ongeveer 1600 meter is dat vanaf IJsselstein tot hier. En daar staat er dus onder: Hope you get quicker than we did. Ik hoop dat jullie er niet zo lang over doen als wij erover gedaan hebben, want ze hadden dus lang werk over gehad. Maar wie heeft het bord dan uiteindelijk hier geplaatst? Ja, dat was voor ons natuurlijk ook een vraag die we graag beantwoord zagen. Dat bord hebben we in samenspraak met anderen, dat bord hebben we mee naar huis genomen. Ik heb op deze plaats waar dat bord stond, heb ik een paal gezet met mijn telefoonnummer op. En met een verwijzing naar dat bord, wie dat geplaatst had, dat ze mij daarover konden bellen. En toen was het afwachten. Er gebeurde een hele week niks. En toen kwam er een telefoontje van een zekere Jan van der Zanden uit Gelderop. En die zei, hij was degene die dat bord geplaatst had. En die had mijn telefoonnummer hier gelezen. Hij was op een week later met zijn meisje aan toeren in deze streek. En nieuwsgierig of dat bord er nog stond. En toen was het weg en toen heeft hij mij dus gebeld. En hij zegt, dan hebben we samen toch wat uit te leggen. En die is toen een middag is hij naar het Veulen gekomen en heeft hij mij dat verteld. Waarom dat je dat hier had staan en hoe dat gegaan had. Dus als ik het goed begrijp, is het eigenlijk dus een replica. Ja, in eerste instantie dachten we dat het originele bord was. Want op die maandagmorgen, toen, na die zondag, stond dat bord er nog. Ik dacht, wat moet ik er nou mee? Toen ben ik naar de Veulense hangplek voor ouderen gegaan. U weet wel, de Veulen is een hangplek voor ouderen. Daar waren bijna dagelijks alle wereldproblemen doorgesproken. En dus daar hebben die mensen ook wel een visie op wat met het bord kunnen doen. Die zijn hier naartoe gekomen en die hebben dus met z'n allen gezegd, dat moeten we veiligstellen. Dus dat hebben we dus toen dan meegenomen. We waren ervan overtuigd dat het originele bord was. We snapten dus ook niet waar dat zo lang bewaard was en wie dat had bewaard. En waarom dat dan hier naar Veulen terugkwam. Maar het was er gewoon. En een paar dagen later, toen de euforie een beetje gezonken was, toen hebben we de bord dus vergeleken met de foto in dat bewuste boek van de geschiedenis van de 11e Britse Panzerdivisie. En toen bleek dus dat er toch kleine foutjes in dat bord zaten. Bijvoorbeeld in het originele bord, daar is die ei, dat hadden dus niet de juiste letter. Die was wat groter en sommige letters die stonden niet exact onder elkaar zoals ze hier staan. Het is gewoon een replica. Dus het is niet het originele bord, maar wie maakt er nog eens een bord en waarom? Maar dat was dus die bewuste Jan van der Zanden die dat uit hobby dus deed. Maar de achterkant, dat was ook nog verpand, de achterkant, die planken, vroeger hadden de planken, daar zat een stempel op met een jaartal en die stonden hier. Achterkant, kijk maar even hier, hier staan stempels op in 1943, dus dat maakt het nog des te echter, maar het is helemaal nep. Maar toch een mooi bord om te bewaren. En met herinnering aan die tijd, die op zich geen mooie tijd was natuurlijk. En tot zover het geheim van Veulen. Dit was de laatste uitzending van de Geheimen van voor de zomervakantie. We hopen u graag weer te zien op zaterdag 7 september als we op zoek gaan naar het geheim van Blitterswijk.